Ik ben Bob en ik ben een BMW Genius. En ik neem jullie mee in de wereld van de nieuwe 100% elektrische BMW iX3. Nu laten we zien hoe krachtig elektrisch kan zijn en dat doen we met Jan Lammers. Deze BMW iX3 heeft een hele sportieve achterwielaandrijving. En hoewel de moderne voorwielaandrijver natuurlijk best geavanceerd is, is het toch lekker als je die voorwielen alleen maar hoeft te gebruiken om te sturen. Want dat maakt hem een soort van lichtvoetig. Het stuurt heel plezierig. Maar ook die achterwielaandrijving in combinatie met de nieuwe ARB-techniek, dat is zeg maar de tractiecontrole. Maar dan weer verfijnder, beter. Hij grijpt eerder in, beter in, zodat je bijvoorbeeld voor het rijden in de sneeuw helemaal geen zorgen hoeft te maken. Ja, de BMW iX3 heeft een dynamische 43-57 gewichtsverdeling. En dat is heel bijzonder voor BMW, want die staan al jaar en dag bekend om hun 50-50% gewichtsverdeling op de voor- en op de achteras. Maar we hebben natuurlijk nu in het vooronder niet meer die motor liggen, maar ondanks dat zijn ze er toch in geslaagd om de gewichtsverdeling perfect te krijgen. Iets meer op de achteras in combinatie met het ARB-systeem geeft dat een perfecte grip. Deze auto is ontzettend wendbaar omdat het zwaartepunt is 7,5 centimeter lager dan de reguliere BMW X3. Ja, dan kom je natuurlijk helemaal in mijn comfortzone, want in de racerij draait het heel erg om het zwaartepunt. Hoe lager dat ligt, hoe meer grip, hoe stabieler die is. Kijk eigenlijk maar naar een Formule 1, die ligt bijna op de grond. Ja, het is kortom gewoon een feest om mee te rijden. Ja, en dat het vermogen en de prestaties van deze BMW iX3. Hij heeft 286 pk en een koppel van 400 Nm. En dat is vanwege de elektrische aandrijving. Dat houdt in dat zodra je het gaspedaal aanraakt, gaat hij in één keer van 0 naar 100 in 6,7 seconden. Heel erg vlug. En hij gaat gewoon in één stuk door naar de 180 km waar hij uiteindelijk op begrensd is. Zelf die nieuwe BMW iX3 ervaren? Boek ook nu een proefrit.